Van Ian Notsijzen. Sneeuw in Friesland. My Geert van Tien. Er is een moment geweest dat de sterke Jerke de Theems opvoer in Londen. Dat wie een toch een legendarisch moment. Niet de Jerke-kenners al die er nog op het netvlies steen hebben. Het is het 50 jaar in dat de Jerke voor het eerst in de kranten stier. 5 juni 1974 maken ze de eerste tocht van Ljout naar Grauw. En nou dus 50 jaar en er binnen al die activiteiten. En hoe is het mogelijk? Maar u is Jerke-correspondent Wilfred de Jong. Ja, misschien zit hij wel onder Theems, ik weet het net. En hij heeft al wel zijn telefoon erin gegooid. Want dat slag even net. Dag Wilfred. Dag Geert, goedemiddag. Ja, ik heb even de telefoon van Jannie leeg, want inderdaad, de telefoon van mij die kon waterschade hebben. Hij deed het er helemaal niet, dat is duidelijk. Ja, zit er bij de Theems toevallig, want dat zou ik wel heel fijn vinden. Nee, we zitten in het dorpje Zedder. Ja. Een dorpje wat vernoemd is blijkbaar naar een stukje kaas, maar dat is een grapje natuurlijk. Maar hier komt wel door de sneeuw Cheddarkaas vandaan, ja. Hey, kijk dan, Cheddar. Ja, nou, hartstikke leuk. Ja, nou ja, want ik zei, ooit is er een sterke Jerke de Theems opvinden, hè? Dat is 49 jaar geleden, 48 jaar geleden. Dat was in 1976 toen we voor het eerst aankwamen. In 1975 hebben we een poging gedaan en dat is mislukt. Ja. In 1976 met de Sterke Jerke 2 inderdaad kwamen we bij de Tower Bridge in Londen terecht. Ja, prachtige mooie herinneringen aan een legendarisch skip. We hebben er in de rit van de jaren hebben we de nijbouw heel volgen. En het is een bijzondere dag, Wilfred. Omdat het 50 jaar in is dat de Jerke dus voor het eerst, nou ja, het wetter op gier, zal ik maar zeggen. Maar er is van alles aan de hand. Er is activiteit in Dock 5 in Haas. Ja, dat kun je wel zeggen. We hebben openen vanmiddag onze zogenaamd Kijk, Beleef en Doe centrum. Nou ja, de woorden zeggen het al. Er is direct voor de jongeren van alles te doen. Op het moment dat ze niet mee kunnen varen of even moeten wachten om mee te varen op de Sterke Jerke, kunnen ze daar onze tentoonstellingsruimte bezoeken, allerlei dingen doen. Er komt nog een game aan, maar we hebben ook de zogenaamde creatiemerken Sterke Jerke, waarbij voornamelijk op het strand van Terschelling gevonden plastic verzameld is en waar ze dus in Dock 5 bij ons creatief aan het werk kunnen om er een kunstwerk van te maken. Ja. Er is een touch met een dwaalfilm. Daar kun je dwalen tot aan Denemarken toe. Je kunt her en der op dat touchscreen drukken en dan krijg je allerlei filmpjes, natuurgerelateerde filmpjes natuurlijk. Nou, dan is er nog worden de films gedraaid op een 75-inch tv. Dat is een gigantisch ding, dat kun je dan wel begrijpen. Er staan wat microscopen waar ze in kunnen kijken om ontledingen te doen, et cetera. Kortom, er is van alles te beleven na vandaag. Vandaag is de officiële opening en dat vieren we dus tegelijk met het 50-jarig bestaan van Sterke Jerke. Ja, prachtig. En dat al toch ook wel weer mooi doel, want daar hebben we het in de oranje jaren geregeld even over hebben. Hoor gewoon dat er een nieuwe generatie van een jongere generatie komen maar die een verboen viel maar die Sterke Jerke steen en meer nog maar het doel van die Jerke om, nou ja, de vrouw letterlijk wat kinderen te maken. Hoe rint het mij die actie? De Next Generation neem je het? Ja, Next Gen, zoals ze dat zelf noemen. En ons noemen ze dan de Legends. Dat klinkt wel heel positief. De Legend. Nee, de Next Gen inderdaad. Het is een groep jongeren die zich aangemeld heeft om te varen op de Sterke Jerke. Die hebben in augustus ook al een prachtige vaart gemaakt vanuit Harlingen over het IJsselmeer, door het Noordzeekanaal naar de Noordzee en over de Waddenzee zo weer terug richting Harlingen. En dat is een fantastische tocht geweest. Daar is ze vast even het zoute water kunnen proeven op de Jerke. En ze zijn erg enthousiast in Nederland. Nou, hartstikke mooi. En dan komt er, want het is nou september, oktober. Ja, dan is het echt een beetje gebeurd. Maar actief buiten gaat gaan, denk ik? Of hoe maakt dat zijn? Nou, die kant die gaan we natuurlijk al snel op. Ja, we kijken het nou nog lekker weer. En de komende weken ook nog. Maar we hoeven elkaar geen lieten te noemen. In de winter is het niet echt prettig om met dat ding de Waddenzee op te gaan. Nee. Dus die gaat dan in de winterslaap. Ja. Nou, de winterslaap is nog voldoende te doen hoor. Dus het valt nog wat een en ander weer te doen aan die Jerke. Maar hij echt klaar is, zal hij dan niet zoveel meer doen. Nee. Nou, al met al, als het hele proces nog eens even nog niet voorbij is, wat wij hier in dit programma volgen hebben, dan zit hij hem toch, dan gaat het toch wel lekker eigenlijk. Hè? Als je zegt wat de belangstelling is, wat er al hier aan activiteiten ontplooid wordt, dit gaat best goed, toch? Het gaat fantastisch, Geert. Het is boven verwachting wat dat er gaat. Want als ik alleen wil zien naar de partners die zich aangesloten hebben bij ons de laatste tijd, dan heb ik het over het Natuurmuseum Friesland, de Waddenvereniging, Aquazoo, Waddenzee Werelderfgoed Museum, Huis. Kortom, alles wat maar iets met natuur te maken heeft en waar we iets
kunnen doen tegen de verontreiniging, heeft zich inmiddels aangesloten bij ons sterke jerken. Nou, sure, dat is waar het om gaat. Hè. Maar samen bereik je meer, dat mogen we constateren. En het is toch wel mooi dat die jerken daar een rol in spelen kunnen. Dat is, die bij het vlot eigenlijk, zo'n je steeds kennen, hè? Ja, en ik heb nog iets leuks voor jou, Geert, want we hebben ook een nieuw plaatje gemaakt, een nieuwe single. Oh. Helemaal in rockstijl, internationaal. De gitarist die zat in Spanje, de drummer in Zwitserland. Kortom, de hele band zat verdeeld over Europa. Is samengevoegd hier in Nederland tot één nummer. Dat nummer krijgt vanmiddag de première daar in Harlingen. Maar ik kom binnenkort even bij je langs, want dit ga je mooi vinden. Dat weet ik zeker. Ja, nou ja, ik lees, er heeft me even een bericht gestuurd van de weekend. En ik denk, ik heb zocht. Maar ik denk, ja, ik heb het net volgens mij, hè? Nee, dat klopt. Vanmiddag is de première bij ons. Ja. Maar ik beloof je, de radiopremière is bij jou. Hebben we dat afgesproken? Dan ben ik blij met Wilfred. Ik wens je daar nog een goede tijd. Ja, trouwens nog even één ding, Cees. Hoe kan de Omroep Friesland-correspondent van de Sterke Jerken nou op het moment supreme in Engeland zitten? Wat is dit nou weer? Denk maar blieft de vraag, wat blieft. Nee, Geert. Ik heb de boot naar Engeland geboekt op het moment dat het nog niet duidelijk was wanneer deze datum was, 14 september. En binnen 24 uur belt Johan Vos op, onze grote voorzitter, met de mededeling. Wilfred, het wordt 14 september. Johan, ik had net de boot geboekt. En ik heb nog geprobeerd om te boeken, maar goed, ik had geen annuleringsverzekering. Een dure kwestie, ik denk laat maar. Triest genoeg, ik had er natuurlijk bij deze wil, ik had erbij moeten zijn. Maar dat vind ik anders weer. Het is hier ook mooi, maar op afstand geniet ik met. Wij wensen je een prachtige tijd nog in Engeland en wij treffen je geregeld weer bij u in het programma. Dankjewel, Wilfred. Ja, dankjewel en ik kom eraan met de single, hoor. Jo, is goed, man. Oké. Jo, hoi. Jo, hoi.